Aftreedt als voorzitter van de CHV. Jerry Semper heeft ontslag genomen en hij heeft een ontslagbrief geschreven. En daarin staat hij dat hij afscheid neemt met gemengde gevoelens. Zoals bekend heeft Semper de afgelopen periode onderhandeld over de huisartsenpost HAP. In zijn brief zegt Semper dat hij zich steeds heeft ingezet voor meer deelname aan de huisartsenpost van Curaçaose huisartsen. Maar dat is niet het geval. En dat is jammer, want hij zegt dat de betrokkenheid van de huisartsen noodzakelijk is bij de huisartsenpost. Walid El Hagen, oud-voorzitter van de CHV, zegt vandaag in de Extra dat het inderdaad vervelend is, of meer dan vervelend, dat de huisartsen zo weinig betrokken zijn bij de HAP, omdat elke huisarts minstens 50 uur per jaar nachtdienst moet draaien. Dat is nu niet het geval, dat alle huisartsen meedraaien in de HAP. En dat zorgt voor een grote ontevredenheid binnen de CHV. En dat is een van de redenen waarom Jerry Semper ontslag heeft.